mag niet. Hallo. Wacht even. Wat ik verwacht je? Ja, wacht even. Wat is de bedoeling? Wil je mij mee op foto? Ja. Nou, dan dat is goed, maar dan wil ik eerst even een diepte-interview. Interview? Waar ben je joh? Wieger. En jou? Daniela. En waar kom je mooi? Jobbie. Jobbetje! Jobba gaat zitten. Het was bijna te net zijn. Nee, maar dat is toch hartstikke mooi? Ja, dat dacht ik wel. Maar hij heeft een mooie middenhoorn, Ja. goed Sil? Ja, geweldig. Ik kon niet met Gucci, hè? Ja, we konden hartstikke. Ja. Waar stond hij hem dan? Nou, op het 4, zeg maar. Maar het weer een mooi wedstrijd waren, hè? Ja. Grauwe eerste. Haken de zware Heerenveen te redden. Ja, best wel. Nou, dat dacht ik. Ja. Nou, dan doe ik nou even zo. Ja, doe ik wel. Hoe laat heb je, hè? Maar dat is toen dat zelf fotograferen, dat was gelijk even een selfie. Ja, doe even zelf. Ja, dat ken ik, ja. Oh.